Hier, een mooi plak. Goeiedag, heren. Goeiedag. Goeiedag. Het ziet er hier een beetje verfomfaaid uit. Ja, dat klopt ik wel, hè. We moeten de zaak ontmantelen. En dat moet in skin maken worden, het moet in dozen. En voor 1 juli moeten we dit skin opleveren. En daar werk je van houden. Je moet hier bij. Wij moeten hier bij. Oh, bliksem. Goeie. Nou, goeie. Maar je hebt meer verhuizen, dus er komt het naar je baan. Ben je hem er al een beetje uit wat je hem bouwen zullen? Alle leden hebben plannen inzien kennen, of ideeën, of opmerkingen van dat soort in de nieuwe baan kennen. En dat pakken ze nou samen. Oeh, dat is voer voor discussie, Jerk Wolf. Ja, nou ja, goed. We hebben natuurlijk één groot nadeel. Wij als model enthousiasten zijn al je individualisten. Dus het wordt best nog wel dreig voordat de eerste trein naar de nieuwe baan rijden. Ja. Zo. Maar dit is dus een naaie plak. Ja. Ja, want we staan hier niet van Jan met kort achternaam. Hier waren de hele volkstammen worden hier gek. Word hier gek? Ja, omdat iedereen zich met iedereen bemoeit. De meeste stuurlui staan naar wal en die doen heel veel dit en die doen weinig dit. We hebben wel eens wat experts hoe de vliegen gaan en die zeiden tegen mij van, nou ik viel hier toch wel wat bepaalde mate van autisme. En wat er misschien mee geren hing. En ja, dat gevoel had ik soms ook wel een beetje. En ik had de show er wat in. De man die hebben af en toe eens even een verzetje nodig. Ja, daar ben je ook voor? Daar ben ik voor, ja. Wat doe je dan? Nou ja, de meesten die sporen hier bij het modelspoor, maar ik spoor net. Dus dat is het verschil. Maar we hadden meer verwacht dat er meer vrijwilligers aan het werk zouden zijn. Want voordat wij deze locatie kregen hadden we zo'n lijst met vrijwilligers. We kregen de sleutel, toen hadden we zoveel. En nu zijn we 6 maanden bezig, 7 maanden bezig en hebben een harde kern van een maand of 10. En er zijn er ook nog dan collega's die zeggen, ja, het is bijna klaar. En die helpen dan niet mee, maar die zeggen het dan wel. En dat valt niet altijd in goede aarde. Ik heb een heel groot respect voor uw voorzitter. Dat hij de kikkers beziekt in de avond te houden. Nee, dat is echt weer. Ik vergelijk het wel eens met een beetje oneerbiedig met een emmer met kikkers. Ze spatten alle kanten op, maar je moet op een gegeven moment proberen ze allemaal in die emmer te houden. En dat lukt tot nu toe aardig. Soms trekken we ons daar niks van aan, we doen gewoon wat in ons hoofd opkomt. En dan... We hebben 90 vrijwilligers en we hebben wel 50 haantjes. En ieder haantje wil wat zeggen. Ja, hoe kom je daar dan uit? Ja, ook praten hè. Heel veel praten, maar we komen er wel uit. Heel veel praten.